Tongersdeitemoarn wie de officiële opening van Campus Damwoord. Dit gebouw is heel bijzonder van zijn soort, steeds maar in zijn dorp. We gaan heel veel squalen door heel Nederland inmiddels gerealiseerd. Maar dit is een heel duurzame squalen, daar praten we net eens over, steeds maar meer in de presentaties. Het is gasloos. Er is 858 zonnepanelen op het dak. Het stookt met een luchtwater-warmtepomp-systeem. Had een hele, maar dat is toch niet technisch, een hele lege QV10 0,3. Dus het is gewoon een heel duurzaam gebouw steeds maar. Wat heel mooi in elkaar gezet is, in samenwerking met de architect, heel erg ondersteunt op de behoeften van de gebruiker steeds maar. Ja, dat is wel echt bijzonder. Hè? Zo'n nieuw construct, hè? 2 christelijke squallen en 1 openbare squallen in 1 gebouw. Mooi een nieuwe sporthal erbij, vrijwilligers erbij, het bestuur ook vanuit het dorp zelfs. Er is een soort investeerd, maar een soort yield van de provincie erbij. Ik denk dat dit een compliment is voor de gemeente Dantemadiel, maar ook voor de mierskip van Damwoord. En het budget, als we dit soort van kwaliteit leveren kunnen, dan lukt het echt mensen aan. Dan blijven mensen echt in het dorp wonen. Dus ik denk dat dit echt vanuit verschillende invalshoeken een boppenslag van deze mierskip is. Prachtig feest natuurlijk. Hè. Dit is voor ons dorp een hele grote opstekker. En, dus je ziet al die blijde mensen. Mensen die hier heel veel energie in stutsen hebben. En dan haast dit resultaat. Nou, dat is boven verwachting. Dus wat dat betreft een prachtig feestje. Ik ben vooral grutsk op dat we nou hier een gebouw zetten. Bij sport, cultuur, onderwijs en dan heb ik nog identiteitsrijk onderwijs. Dus ik verschillende identiteiten bij elkaar in één gebouw zetten. Dat is eigenlijk wel mijn ideaal en mijn droom voor het onderwijs in de hele regio Noord-Eerst-Friesland. En daar is dit misschien wel het allermooiste voorbeeld van. Een gebouw, sowieso bouwen in zijn gemeente is leuk, maar vooral de squallen waar zelf vroeger heen ging best. Ik ga eerst op de fontein zitten en later op de bron. 40 jaar waarom gaan we het over. En nu ben ik zelf de nieuwe squallen aan het realiseren. En mijn band gaat naar die squallen gaan, al mijn familie erheen geweest. En dat maakt het wel heel bijzonder. Dat je uiteindelijk die eigen squallen aan het bouwen bent steeds maar. Het is ook meer dan alleen maar een squal en een sporthal. Hier gebeurt volle meer. Hè. Het is een maatschappelijk gebouw met het leven en welzijn van Damwoord plakvinden wordt. Dus je gaat aan zijn beroezen steeds maar. Meestal kom je aan van alles doen. Nou, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Met een druk op de rode knop en een freerun act eindigen het officiële programma en volgen een rondleiding door het gebouw van mensen die het uitnodigen wien. Lienig, hè? Ik dacht, zul ik het ook nog even beziekje, maar dan maar net. Nee, heel leuk om op zo'n moderne wijze een mooi band. En de band vond het echt prachtig, hè? In mijn tijd hier dan een goochelaar of zo op squallen bij de opening van de nieuwe squallen. Maar dit is volle leuker en volle dynamischer.